Wel, je kan natuurlijk via sociale media inderdaad wel veel mensen bereiken. Als je kijkt naar gewoon al het gebruik van Facebook in België, dat zijn meer dan 5 miljoen mensen, 5,5 dacht ik. Dus Facebook is bijvoorbeeld wel een sterk medium om veel mensen te bereiken. Maar je moet natuurlijk kijken naar de manier waarop. Er zijn ruwweg twee manieren. Je hebt enerzijds de kwalitatieve lange termijn methode waarbij dat je zelf je content gaat creëren en een interessant persoon wordt op sociale media, op Facebook, op Twitter. Dat is een langere termijn aanpak. In het begin bereik je niemand en dan zal je maand na maand bereik opbouwen. Dat is een lange termijn strategie, maar dat blijft dan ook duren. Je hebt dat bereik ook voor jezelf en eigenlijk quasi gratis op lange termijn. Een andere manier om snel veel mensen te bereiken is adverteren. Zowel op Twitter als op Facebook als op Pinterest zijn er nu ook modellen. Instagram kan je dus op de meeste populaire social media kanalen kan je gaan adverteren en dan kan je daar ook heel goed gaan targeten. En het antwoord dan eigenlijk op het tweede deel van uw vraag, zijn het dan de juiste mensen? Door content te gaan creëren over het onderwerp waar jij mee bezig bent, over de essentie van je eigen bedrijf, en dan heb ik het echt over de essentie, niet per se alleen maar over het product. Hè. Als je de lijst bent, niet alleen maar over de promoties, maar wel over lekker koken, gezond eten, dat soort zaken, je brede wereld. Dan ga je automatisch, als je daarover communiceert, inhoudelijk, ga je automatisch mensen aantrekken die daarin geïnteresseerd zijn. En krijg je een bijna automatische filtering op de juiste doelgroep. Via advertising kan je dat ook bereiken, alleen zit je daar in een veel meer klassieke aanpak. Daar ga je kiezen man, vrouw, leeftijd, locatie. Maar je kan ook daar zoveel parameters gebruiken dat je heel gericht en zo correct mogelijk kan gaan targeten op de juiste doelgroep. Beter dan dat je bijvoorbeeld zegt in klassiek adverteren, weet je, die krant wordt ongeveer door mijn doelgroep gelezen. In dit geval kan je echt proberen uit te vissen van mensen die de nood hebben die ik oplos met mijn product. Hoe zien die eruit? In sommige gevallen is dat duidelijk dat het de mannen of vrouwen zijn, in sommige gevallen is de regio heel duidelijk. Dus je kan daar heel goed targeten. Dus sociale media zijn daar inderdaad een goede tool voor. Het zal u verbazen, maar misschien is mijn basisantwoord wel nee. Ik heb daar eigenlijk geen nood aan. Waarom niet? Als je bedoelt met zeer kleine bedrijven in hun start, in de initiële startperiode, dan hebben ze vooral eigenlijk nood aan marketingactie. Er is een groot verschil tussen een jong startend bedrijf die nog alles aan het leren is en een bedrijf die al misschien ook nog jong en startend is, maar die perfect gevonden heeft wat ze willen gaan doen. In die vroege fase, en daar ga ik nu even vanuit dat we het daarover hebben, daar overschatten we soms tegelijkertijd het belang van marketing en vooral van branding. Natuurlijk moet je mensen bereiken, maar ik zou voor echt een heel jong startend bedrijf eerder pleiten voor heel veel hands-on marketing, met mensen gaan praten. Je kan beter met 10 individuele klanten een gesprek hebben, telefonisch, face-to-face, of e-mail eventueel, maar echt contact en dat je relevante feedback krijgt, dan dat je er via Google 100 naar je site weet te trekken die misschien iets kopen of iets niet kopen. En dan mogen er dan nog 10 iets gekocht hebben. Je zal veel meer hebben dan die 10 gesprekken dan aan die 10 verkochte items. Dus in die zin is marketing in dat vroeg stadium een stukje anders dan voor groeibedrijven die echt op een bijna geïndustrialiseerde manier moeten traffic naar hun site genereren. Dat gezegd zijnde, natuurlijk moet je een aantal basisdingen van marketing wel in orde hebben. Als je geen naam en geen logo en geen website hebt, ja, dan kan je ook niks testen. Dus je moet voldoende goed zijn om eigenlijk bij mensen een eerste niveau van interesse te triggeren. Die moet je als marketeer vastpakken en dat is wel een stukje marketingplan natuurlijk. En daaruit ga je leren om dan in een volgende fase, als je gevonden hebt van ja, mensen kopen dit echt, die willen er geld voor geven, dan in te zetten op een bijna industrieel marketingplan. Facebook is typisch een medium dat het dichtst aansluit bij de klassieke reclamemedia. Waarom? Mensen zitten op Facebook niet om iets specifiek te zoeken, maar gewoon omdat ze wat tijd willen verdrijven eigenlijk. Dus Facebook is tijdverdrijf. Met andere woorden, dat is ook het perfecte moment om die mensen met iets nieuws te confronteren. Dus als je inderdaad je doelgroep wil uitbreiden, als je op zoek wil gaan naar, of je klantengroep wil uitbreiden, als je op zoek wil gaan naar nieuwe mensen, nieuwe klanten, dan is Facebook een goede tool. Maar dan denk je dat je vooral zult
adverteren en investeren in een stukje betaalde content op Facebook, want vandaag ziet ongeveer 10% van de mensen die uw pagina liken, 10, 5, soms minder, soms iets meer, procent van de mensen zien ook effectief uw posts. En die moeten dat dan nog eens gaan delen, dus om een viraal bereik te krijgen kan het misschien, maar dan zal het heel goede content moeten zijn. Via advertising en paid posts kan je redelijk snel veel volk bereiken. Maar veel volk betekent in klassieke media ook veel geld natuurlijk. Ja. Pers is een moeilijk gegeven, maar je moet ze natuurlijk wel aanspreken. Terug wat daar voor mij de essentie van goede relaties met de pers is. Stel je in de plaats van die journalist, die krijgt 50, 100 e-mails per dag met persberichten en die moet een keuze gaan maken. Als jouw persbericht zegt van ik heb een nieuw bedrijf gestart, waarom zou hij daarover schrijven of waarom zou zij daarover schrijven? Als je daarentegen een verhaal kan brengen over een tevreden klant of je kan een ambassadeur meekrijgen, iemand die beslist heeft, als een bekende Vlaming beslist heeft om je project te steunen en die wil daar een interview over geven, dat zijn zaken waar de pers in geïnteresseerd is en voor open staat. Het moet, in andere woorden, nieuwswaarde hebben. Ofwel nieuwswaarde ofwel entertainmentwaarde. De start van een nieuw bedrijf dat nog niets bewezen heeft, daar wil niemand over lezen. Als het dan op frequentie aankomt, misschien heb je maar 1 keer per jaar iets met nieuwswaarde. En dat is de reden ook waarom je misschien met een PR-bureau soms werkt, of met mensen die regelmatig nieuwe content kunnen leveren, omdat die echt een relatie kunnen opbouwen met journalisten. Als individu is het moeilijk, maar terug, als je al begint met goede content te leveren, aan een paar e-mailadressen geraken van journalisten is dan weer niet zo heel moeilijk. En je kan misschien samenwerken met andere mensen. En frequentie, je kan natuurlijk zelf ook artificieel goede momenten creëren. Nieuwe klanten, belangrijke cijfers. Kijk gewoon al eens rond wat je op je eigen site leert over het type klant dat je binnenkrijgt, over hoeveel keer mensen X, Y, Z actie nemen. En als je het idee hebt van dit zou nieuwswaarde kunnen hebben, hier zou ik zelf een krantenkop kunnen over schrijven, dan zullen journalisten dat waarschijnlijk ook wel doen. Je moet inderdaad actief op zoek gaan naar jouw ambassadeurs. Maar tegelijkertijd is dat niet zo moeilijk, denk ik dan. Ambassadeurs zal je terugvinden op sociale media waarschijnlijk. Tenzij dat je echt in een business zit waar sociale media helemaal niet aan te pas komt, maar dat zijn er nog heel weinig. Dus als we er nu even van uitgaan dat je ambassadeurs via sociale media kan bereiken, dan zal je door eigenlijk zelf actief te worden op die media, jezelf, je Instagram-account, je Twitter-account, je Facebook-pagina, Pinterest, whatever, te gaan aanmaken. Je kiest er 1 of 2 en de rest volgen dan wel, LinkedIn. Je maakt uw eigen account aan, je publiceert daar een stukje interessante content op terug. En dan pas begin je met actief te gaan zoeken in die tools. En bijvoorbeeld Twitter en op Pinterest. Twitter heb je een aantal tools, die worden persoonlijk gesuggereerd. Hashtags zijn manieren om de aandacht te trekken van bepaalde influencers. En je kan natuurlijk ook gewoon naar de account gaan kijken van al je concurrenten en zien wie dat zij volgen. Op Twitter kan je dat bijvoorbeeld perfect. En vanuit een Twitter-account kun je dan zien dat die wordt door 3 van mijn concurrenten gevolgd, of mensen uit dezelfde sector. Moet die misschien ook eens gaan opzoeken op Instagram en op Facebook gaan zoeken. En op die manier ga je eigenlijk een netwerk in kaart brengen. Het zullen er uiteindelijk geen duizenden zijn. Hè? Dus het is een stuk manueel werk, maar met een paar 10, of misschien zelfs maar 4 of 5 heb je misschien voldoende. Ik denk dat er maximaal een paar tientallen zullen zijn. En dat is gewoon een manuele zoektocht. Lijstjes maken, zoeken en mensen beginnen volgen. En op het moment dat je dan in conversatie treedt, ga je ook zien wie dat er, op het moment dat je zelf begint te reageren of bedenkingen naar voren brengt, ga je ook zien wie dat er terug reageert en wie dat voor u een waardevolle influencer is. Dus een nieuwsbrief altijd een goed idee? Nee dus, niet altijd denk ik. Het is nog altijd een heel sterk medium, omdat de inbox, we zijn allemaal zo heel huiverachtig tegenover ons e-mailadres geven. En als iemand u zijn e-mailadres geeft, dan is dat toch wel een teken van vertrouwen vandaag. Want we willen eigenlijk allemaal niet al die mails in onze mailbox. En als iemand zich inschrijft op uw nieuwsbrief, dan weet je dat je een waardevolle relatie hebt. Maar het is dan ook belangrijk om die relatie op die manier te behandelen. Dus je gaat een nieuwsbrief maken voor mensen die bewust geïnteresseerd zijn in jouw product. Dat zijn dus echt
prospects, mensen die, en niet zomaar iedereen waar je een e-mailadres kunt van vastkrijgen, maar mensen die op een of andere manier gezegd hebben van I'm interested. En dan gaat het die ook op een kwalitatieve manier benaderen. Je kunt ook 20 mails per week sturen. Ik denk als je er één per week, als je zeer high interest bent voor die mensen, sommige dingen kun je één per dag sturen, maar dan zijn het een nieuwsmedium. Maar één per week is high interest, één per maand is al tamelijk stevig. Maar minder dan één per kwartaal moet je dan ook niet gaan sturen. Je moet zeker een regelmaat erin houden. Maar is het altijd een goed idee? Ja, ik kan me best inbeelden dat er een hoop diensten zijn. Er zijn heel veel diensten. Als ik bij bol.com iets gekocht heb, een luster, ja, ik wil vanaf nu geen e-mails beginnen krijgen over lusters. I'm not interested, ik heb hem gekocht. Hè. Dus het is niet altijd een goed idee. Je moet heel hard denken in termen van, gaan die mensen blij zijn dat ze die mail krijgen of niet. Hebben we nog een marketingtip voor startups? Ja, de marketingtip of de tip waar wij altijd mee beginnen, wij bij Think With People, is start with why. En dat is eigenlijk niet alleen een marketingtip, dat is zelfs een tip in het algemeen voor uw start-up of voor uw bedrijf. Gebaseerd of geïnspireerd op Simon Sinek zijn boek Start With Why. Ook als TED-talk te beluisteren. Daarin breekt hij een lans om vanuit een visie te werken. En dat moet je als start-up ook doen. Vertrek vanuit definieer voor jezelf van waarom doen we dit? Hè? Wat is de diepe reden? En dan, hoe doen we dat? Hoe doen wij dat anders dan anderen? En wat betekent het dan in de praktijk? In het geval van Think With People is dat, wij geloven in ondernemerschap, we geloven dat dat een belangrijke manier is om mensen persoonlijk succesvol te laten worden. Hoe doen we dat dan? Daarom willen wij ondernemerschap stimuleren. Hoe stimuleren wij ondernemerschap? Heel hard vertrekken vanuit de ondernemer zelf. Altijd heel veel one-on-ones. Dus vanuit, onze how is vanuit een ondernemer. En wat dat we doen, ja, dat verandert elke dag. Bij ons zijn dat evenementen, sessies. Maar door te vertrekken vanuit de waarom, kunnen wij heel makkelijk zeggen als een evenement. We hebben bijvoorbeeld 2 jaar na elkaar een livestream gedaan van de Lean Startup, een congres in de States. Het eerste jaar was dat een relatief succes, het tweede jaar kwam er geen kat niet meer op af. Dat is geen drama. Blijkbaar hebben ondernemers daar geen nood aan. Wij vertrekken vanuit ondernemerschap, of vanuit de ondernemers. Dus we nemen een stap terug naar onze how. We zeggen, oké, wat kunnen we dan nu nog doen waar ondernemers wel iets aan hebben? En daarmee valt het fundament van ons bedrijf niet in elkaar, want hadden wij gezegd van onze specialiteit is congressen vanuit de States, livestreaming, ja, dan had onze business plots opgehouden te bestaan. Dus starten vanuit die why en je gaat zien dat die why ook de perfecte argumenten met zich meebrengt om uw marketing en uw communicatieboodschap naar buiten te brengen op een kwalitatieve manier. Dus start with why.